Vanaf het begin van de jaren 30 brengt de fotohandel de 8 mm filmcamera op de markt. Filmen is dan niet langer een zaak van professionals. De amateurfilmer is geboren. Een van de mensen van het eerste uur is Dick Hackau uit Vlissingen. Net zoals Dick kiezen de amateurfilmers hun onderwerpen vaak dicht bij huis. Hun gezin, hun opgroeiende kinderen en feestelijke gebeurtenissen. Dat zijn voor de hand liggende onderwerpen. Vandaag alle ruimte voor de kerstplaatjes van de Zeeuwse filmers. Dini Hackau is de dochter van de filmer en samen met haar moeder tuigt ze de boom op ter gelegenheid van het kerstfeest van 1937. Elektrische lichtjes bestaan nog niet. Er gaan echte kaarsjes in. En dat is een heel gedoe. Die moeten kaarsrecht staan, anders drupt het kaarsvet op de vloer. Zo te zien leveren moeder en dochter hier prima werk. Voor de kinderen zijn het hoogtijdagen. Gezelligheid in huis, geen school, mooie verhalen en als het even meezit kun je in je kerstvakantie ook nog de schaatsen onderbinden. Zoals hier in 1938 op de Spuikom in Vlissingen. Dat jaar was het een echte witte kerst met prachtig schaatsweer. Leenpunt is in 1950 samen met zijn vader verantwoordelijk voor het versieren van de boom in hun huis in de Vlissingse Paul Krugerstraat. Hij toont ons hoe de echte kaarsjes de boom in moeten. Onder het houdertje zit een soort wasknijpertje dat aan een tak wordt vastgemaakt. Naast de boom hebben veel mensen uit voorzorg een emmer zand neergezet. Kerstfeest bij de familie Petit in de jaren 50 in Middelburg. Een moment dat pa Petit met zijn camera moet vastleggen. Poseren voor de boom met opa en oma. Over het tafelkleed ligt ter bescherming zo'n handig plastic kleed. Er mocht geknoeid worden. Even de vaatdoek erover en weg waren de vlekken. Als opa de camera hanteert, komt pa in beeld. Op het Karel Doormanplein heeft hij een rijwielzaak. Een kerstkrans met daarbovenop geconfijte vruchten. De familie Hogeboom in de Spanjaardstraat in Middelburg in de jaren 50. In 1956 blikken we binnen bij de familie Oreel in de Herman Heijermanslaan in Vlissingen. Moeder Oreel heeft in de keuken enorm haar best gedaan en die eerste kerstdag genieten haar gezin en familie van de vruchten van haar werk. Die tweede kerstdag trekt het gezin gewoontegetrouw naar opa en oma in de Noordstraat. Moerie, haar zus Fien Oreel, dochter Marjan, die zit naast tante Grie uit Arnhemuiden. De mannen aan de kerstborrel. Opoe Mientje Vogel heft haar glas. En op zo'n dag gaat een advocaatje er wel in. Meneer Van Miert uit Middelburg filmt in 1962 de voorbereidingen voor het komende kerstfeest. De Middelburgers kopen dan hun boom op de markt. Bij de verschillende bloemenkraampjes kun je terecht voor een kerststukje. Ze verkopen ook allerlei stemmige onderdelen waarmee je thuis zelf je kerststuk kunt maken. De cyclaam, een gewild artikel om aan deze of gene met kerst cadeau te doen. Want ook dat is kerst, denken aan de ander.
Op die gedachte speelt het leger des Heils met deze dagen graag in. De dagen voor kerst is het koopavond. De middenstanders hebben hun etalages gevuld met de mooiste kerstartikelen. De winkel van V&D in de Lange Delft. Kerstcadeaus zijn nog lang niet in zwang. Het zijn vooral de kledingzaken die dan goede zaken doen. De kerstmode van 1962. Voor heel veel Zeeuwen zal die kerst een onvergetelijke worden. Het werd een kerst zoals een kerst moet zijn. Een witte kerst. Van Miert neemt ons mee langs Charles Dickens-achtige tafereeltjes. Behalve sneeuw bracht die kerst ook strenge vorst. Op de plek waar nu de camping is en de omgeving is volgebouwd, organiseert de ijsclub schaatswedstrijden. Voor de jeugd wordt het een fantastische kerstvakantie. Alle dagen sneeuw en ijspret. De vismarkt. En natuurlijk het schaatsen op de Vesten. Die winter kunnen de Zeeuwen tot vervelens toe schaatsen. Liefst 3 maanden lang is het ijs bereikbaar. Filmen van Miert krijgt er niet genoeg van. Nog meer Charles Dickens uit de tijd dat de kerst wit was en de winters echte winters waren. Van geheel andere orde zijn deze kerstbeelden uit 1944. Zuid-Nederland is bevrijd en de kinderen hebben in de jaren hiervoor zeer sobere kerstdagen beleefd. De geallieerde militairen, zelf ver van huis en haard, zetten zich in om deze kinderen eindelijk weer eens een fijne kerst te bezorgen. Naast lekker eten is er voor ieder kind een cadeau. Voor veel Zeeuwen is deze kerst wellicht de mooiste kerst van hun leven geworden. In die kerstvakantie valt er ook een flink pak sneeuw. Nog meer geallieerde verwennerij. En dan beelden van datgene waarbij het met kerstfeest eigenlijk over gaat. Het kindje. Helaas geen beelden van 2000 jaar geleden. Wel beelden uit 1964. Met zijn kleinkinderen zingt opa Lokkeveer de bekende kerstliederen. Opa woont in Sint-Jansteen en zijn kleinkinderen willen voor hem het bekende tafereel uit de stal ten tonele voeren. In de kribbe ligt Maarten. Hij is hier 3 weken oud en heeft de hoofdrol. Uit de kasten en laden van opa zijn allerlei doeken en kleden tevoorschijn gehaald die hier goed dienst doen als kerstkostuum. Opvallend is de inbreng van Pascaline. Zij vertolkt hier de rol van Maria en doet dat met de grootste toewijding. Ze toont zich ontroerd door het bezoek van de eenvoudige herders. Opa is achter de piano gekropen en begeleidt het spel van zijn kleinkinderen met blijde klanken. Het kindje. Geen dranghekken voor de stal, maar gewoon publiek, zich vermakend om het spel van de neven en nichten. De kleineren vallen al snel uit hun rol. Hoe dan ook,
Het werd een onvergetelijke kerst. Een kerst met een echt kindje en de prachtigste liederen.